Bom, menino, mais de um podcast Resort Cugino. Abbiamo segundo conosco representante di Holanda na Kosovo. Dat representante da meu país na Aruba, Sint Maarten, senhor Herbert Kunst. En nós vamos para aqui com over die sua persona MS trabalho e anche aqui ela assumir a função. Pero naturalmente nós temos eleição também na Holanda recentemente nós para que tu com na esse também wa com a bai com eleição na Kosovo mes quando vem a participar, pero também tem a situação na Holanda aqui que tu nós vai espera. Meneer Kunst, welkom, dank u wel voor het accepteren van onze uitnodiging. Bon dia, maar je dank je om hier te mogen zijn. Zoals ik net zei in het papiermens, er is net de verkiezingen geweest in Nederland. Misschien leuk om daarmee te beginnen. De mensen konden ook hier op Curaçao stemmen. Hoe is het gegaan? Ik denk dat het heel goed is gegaan. We zijn heel erg blij met de opkomst. Het is fijn om te zien dat zoveel mensen hun stem willen uitbrengen. En we hebben op Curaçao bijna 1200 stemmen gekregen. Oké. Er zijn natuurlijk altijd mensen die wel een kans hebben, maar niet gekomen zijn. Maar dat vonden we een heel mooi aantal. Dus dat is bijna 74% opkomst. Opkomst, oké. Dus dat is heel goed. En nu bent natuurlijk ook wel benieuwd wat de uitslag Ja. is geworden. Nou, de belangrijkste partij, degene die het meeste stemmen heeft gekregen, is D66. Oké. En op de tweede plek stond bij ons op Curaçao VVD. Oké. En op de derde plek GroenLinks. Oké. En ik zie eigenlijk wel op de andere eilanden ook, want ik ben, zoals u net zei, ook verantwoordelijk voor Sint Maarten en voor Aruba. Aruba. En Aruba had ongeveer 650 stemmen die uitgebracht zijn. Oké. En Sint Maarten ongeveer 175. 175. En dan zien we een beetje vergelijkbare beelden. Ja? Ja. Opkomst ook een beetje vergelijkbaar. Ja, dus ik denk dat het heel fijn is dat er zoveel belangstelling is om bij te dragen aan de democratie in Nederland. En dat doet mij natuurlijk heel erg goed in mijn rol. U bent tevreden dus met de opkomst. Een eerste analyse. De situatie is spannend in Nederland. Er is nog geen officieuze winnaar. Nog stemmen tellen, brieven stemmen. Hoe ziet u de uitslag tot nu toe? Ja, u stelt me altijd moeilijke vragen, want ik ben natuurlijk eigenlijk ook hier gewoon in de rol van vertegenwoordiger. Ik ben natuurlijk niet een politiek verslaggever. Maar ik denk dat we allemaal wel zien dat er 4 middenpartijen zijn die bij elkaar natuurlijk, dat is ook wat er in alle analyses van de journalisten is gezegd, kans zouden kunnen maken om samen een coalitie te vormen als de uitslagen worden bevestigd. Maar het blijft dan natuurlijk nog belangrijk om te zien of er over de rechterkant of door het midden een vervolg wordt gevonden. En natuurlijk uiteindelijk wat u ook zegt, eerst nog maar even de finale resultaten afwachten. De briefstemmers, zoals u zegt, moeten nog worden geteld. En er was nog een gemeente vanmorgen in Nederland die nog resultaat moest geven. Verrij, hè? Precies. Ja. Dus ik denk, zoals dat altijd is, eerst alles netjes geteld, alle formaliteiten afronden. En dan is het ook eigenlijk aan de Tweede Kamer en aan de politiek om de stappen te zetten. En ik volg dat in mijn rol nauwgezet. En ik wacht dan natuurlijk netjes af wat de nieuwe opdrachten zullen zijn van het nieuwe kabinet. Wat er dan misschien volgend jaar snel zal zijn. Ja. Het is mogelijk voor het eerst volgens mij dat stemmen in het buitenland misschien doorslaggevend kunnen zijn voor de uiteindelijke winnaar van de... Is dat misschien een reden dat de politieke partijen bijvoorbeeld in Nederland iets meer aandacht geven aan ook campagne voeren buiten de landsgrenzen? Dus bijvoorbeeld ook in het Caribisch gebied, want daar zag je niet veel van. Nee, dat is een mooie vraag. Ik vind het altijd ook wel een lastige, want wiskundig zou je gezien zeggen elke stem telt. Hè? Dus het is niet zo dat de laatste stem het doorslag geeft. Alle stemmen bij elkaar geven het doorslag. Maar ik zie wel wat u zegt, dat er gelukkig veel belangstelling is voor het Caribisch gebied. En dat er ook zeker heel veel partijen zijn die ook in een programma aandacht besteden aan het Caribisch deel van het Koninkrijk. En dat doet mij natuurlijk heel erg goed. En ik heb dan ook de hoop dat we natuurlijk dat straks ook terugzien in de plannen van het nieuwe kabinet. Om daar met een goed beleid, samen met de autonome landen en met de bijzondere gemeenten, om het beste te maken voor het Koninkrijk. Ja. En dat ze ook, maar dat hun ook in een campagne, dat ze wat meer... Zeker aandacht hadden. Ja, absoluut. Ja. En er was ook iemand van de eilanden hier die dan weer op de lijst staat van een partij in Nederland. Dus je ziet wel dat de politieke aandacht groot is, nu ook voor het Caribisch deel. Nou, dat juichen we toe. Ja. Formatieproces komt nu. Volgens mij heeft de Nederlandse premier Schoof vanochtend al iets gezegd in de richting van nou, misschien voor kerst nog niet eens beginnen met verkennen. Toch hopelijk op een
snellere proces deze keer? Nederland de laatste tijd duurt het lang, hè? Zeker. Nou, laat ik zo zeggen, het is natuurlijk altijd ingewikkeld om coalities te maken. En dat hebben we in het verleden gezien. Vroeger hadden we soms maar 2 partijen die de meerderheid konden krijgen. Daarna kwam een tijd met 3 en nu is het zelfs met 4 geweest. En ja, dat is natuurlijk net als in een gezin. Als je met z'n 4 iets leuks moet verzinnen om te gaan doen, is het lastiger dan met z'n 3 of met z'n 2. Dus het is helemaal niet gek dat het tijd kost. Het vereist ook zorgvuldigheid. Dingen moeten ook doorgerekend worden, hè, om te kijken of de plannen ook binnen de begroting passen. Nou ja, ik heb meegekregen wat demissionair minister-president Schoof verteld heeft. Laten we hem volgen en laten we kijken wat er gebeurt. Ik denk dat we het echt, zoals dat in Nederland ook goed gebruik is, stap voor stap moeten afwachten. Ja. Kijken wie straks de verkenner wordt. Kijken welke partijen voelen dat ze met elkaar misschien verder kunnen. En dan hopen dat er snel voor Nederlandse burgers, dat er snel een goed kabinet komt. Wat ook wat langer kan zitten hopelijk, zeg ik dan maar persoonlijk, dan de afgelopen keren. Want stabiliteit, heb ik ook wel veel in de campagnes gehoord. Ja. Ik denk dat Nederland stabiliteit nodig heeft. Ja. En dat zou natuurlijk heel fijn zijn als de coalitie dat kan waarmaken. Niet alleen in het programma, door heel veel dingen van de mensen ook te reflecteren in het programma. Heel veel wensen en zorgen. Die zijn natuurlijk ook allemaal in de programma's geuit, maar ook in de campagnes naar voren gekomen. Maar dat er daarnaast ook een langere duur is, waardoor je ook beter bestendig beleid kan doen op belangrijke thema's als bijvoorbeeld wonen of zorg. Dat zijn natuurlijk dossiers die eigenlijk lange adem nodig hebben. En dan heb ik het nog niet over zaken als defensie of onderwijs. Dan merk je gewoon dat beleid lange termijn belangrijk is. En daar is stabiliteit een belangrijke voorwaarde voor. Ja. En daar hebben denk ik uiteindelijk dan ook de eilanden een betere partner dan mee met Nederland, als wij niet steeds in nieuwe samenstelling met u gaan komen samenwerken. Ja, dan kan je meer afspraken maken voor middellange termijn, lange termijn. Ja. De heer Kunst, Gerber Kunst. Wie is Gerber Kunst? U bent dit jaar aangesteld, toch? Dit jaar zeker. Als vertegenwoordiger? Ik ben 15 mei officieel begonnen. Okay. Eerst nog kennis maken met het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties in Nederland. Daar had ik nog nooit voor gewerkt. Ik heb gewerkt voor het ministerie van Landbouw, het ministerie van Buitenlandse Zaken in San Francisco bijvoorbeeld, voor het ministerie van Economische Zaken, heel kort ook voor het ministerie van Financiën. Dus dit was voor mij nieuw. Maar ja, als u mij vraagt wie ben ik, dan voel ik me als eerste ook vader. En ik ben getrouwd, we hebben 4 kinderen. Ik ben ook heel trots dat 2 nu met mij hier op het eiland zijn, om ook Curaçao te leren kennen en ook bij te dragen aan de samenleving hier. En ik ben altijd een beetje gepassioneerd om samen resultaten en vooruitgang te boeken. En dat heb ik op een aantal plekken in het buitenland mogen doen. Ik heb uiteindelijk in 2 termijnen in Brussel ook gezeten, bij de Europese Unie, voor Nederland gewerkt. In Berlijn, bij de ambassade in Berlijn, in San Francisco. Ja, en ik vind het gewoon echt heel belangrijk en ook voor de toekomst goed om samen met partners proberen Nederland en bijvoorbeeld hier in het Koninkrijk goede dingen te doen. En te zorgen voor elkaar en aandacht te hebben voor ook elkaars burgers. Dat is ook inhoudelijk het werk van de vertegenwoordiger. Hè? Een heleboel mensen, we weten, er zit hier een vertegenwoordiger van Nederland, maar een heleboel mensen hebben niet een idee van wat doet de vertegenwoordiger nou eigenlijk. Maar het is een beetje de contacten. Nou ja, de woord zegt het, hij vertegenwoordigt natuurlijk Nederland. Dus ik vertegenwoordig en ik mag vertegenwoordigen de ministeries van Nederland, het kabinet. Maar misschien wel belangrijker, ik ben ook iemand, zowel in persoon, maar ook mijn hele team. Hè. We zitten hier met 15 mensen, dat wil ik u ook wel graag zeggen. Het is niet alleen maar het gezicht dat u vandaag ziet. Maar naast mij staan alle collega's, ook een stuk of 10 lokale collega's die Curaçao heel goed kennen en op de andere eilanden Aruba en Sint Maarten heel goed kennen. Dus we zijn echt een team. En met dat team proberen we zo goed mogelijk te kijken waar wij bijvoorbeeld partijen kunnen verbinden. Dus ik kan daar zo nog wel een voorbeeld van geven. Dus wij zijn er soms om partijen te verbinden. We zijn er soms om met het kabinet te spreken. Om te kijken hoe het beleid van Nederland is. Hoe het beleid van de autonome landen is. En waar we samen kunnen werken. We kunnen ook bijvoorbeeld voor het maatschappelijk middenveld hier betekenis hebben. Soms hebben we ook financiële middelen die we tot onze beschikking hebben. En dat laatste vind ik ook wel heel erg belangrijk, hoor. Dat we ook die verbindende rol kunnen zijn richting partijen in Nederland en partijen hier op de eilanden. Om over en weer ook het begrip te verbeteren. Want soms is het voor Aruba of Curaçao niet zo goed te snappen waar Nederland nou precies mee bezig is. Of hoe het gaat in Nederland. Ja. Maar dat geldt natuurlijk ook in Nederland. Dat we zijn één koninkrijk, maar niet elke dag weet iedereen hoe u zich hier voelt, wat hier belangrijk is. Nee. En ik denk dat wij dan juist als vertegenwoordiging zowel naar Nederland kunnen vertellen hoe het hier op de eilanden is, als op de eilanden kunnen zeggen hoe het in Nederland gaat. En daarnaast, wat ik net zeg, vind ik het dan heel fijn dat we ook
bepaalde domeinen kunnen helpen. We hebben een klein projectenfonds bijvoorbeeld. Oké. En dan kunnen we allerlei stichtingen die goede dingen doen, kunnen we helpen. Zo hebben we bijvoorbeeld een Café Magic. Ik weet niet of u Café Magic kent. Daar zijn mensen die wat verder van de arbeidsmarkt staan met een verstandelijke beperking. Die zijn daar geholpen, gecoacht om ook een café te runnen. En dan kunnen wij helpen bijvoorbeeld om het vervoer van die mensen van huis naar het café te financieren. En op allerlei manieren zijn we zo bezig. Ik heb ook contacten met bijvoorbeeld in de zorgsector. Ik was laatst bij Bethesda, bij het verzorgingshuis. En dan proberen we te kijken hoe we soms in de moeilijke omstandigheden die er zijn, vanuit Nederland toch kunnen helpen om dingen te verbeteren. Door bijvoorbeeld partners aan te reiken die in Nederland misschien steun kunnen verlenen. Of door hier misschien met de overheid in gesprek te gaan en te zeggen, ziet u wat wij ook zien? Zouden we na kunnen denken hoe we misschien samen daar iets meer in kunnen doen? En dat allemaal in het respect van de autonomie. Hè? Dat snapt u wel. Dat is natuurlijk steeds mijn rol om respect te hebben voor de autonomie, maar aan te reiken waar we vanuit Nederland misschien ook kunnen bijdragen. Lijkt me toch wel een beetje een lastige rol af en toe. Zeker. Nou ja, ik moet zeggen, en u vroeg mij wie bent u. Ik ben ook eigenlijk al lang in die vorm een soort diplomaat. Ik ben ook wel gewend om op die manier ook eerst goed me te verdiepen in wat er speelt. En daarna ook in de relatie proberen met elkaar eerst goed te snappen wie je bent. Zoals u mij vraagt, vraag ik dat ook graag aan u. En als we elkaar beter begrijpen, dan kunnen we ook kijken hoe we elkaar kunnen helpen. Maar natuurlijk schuurt dat af en toe. Net zo goed als er mooie resultaten zijn, zijn er soms ook moeilijke momenten. En ik heb hiervoor 4 jaar voor het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap gewerkt. En daar hebben we ook heel veel nagedacht hoe we bijvoorbeeld het onderwijs vanuit de 4 landen kunnen verbeteren. Niet om van de een te zeggen, jij moet het anders doen, of van een ander om in Nederland te zeggen, het moet, maar vooral om te zeggen, zo doe ik het, zou dat wat voor jou kunnen zijn? En ook om te kijken of je bijvoorbeeld de Nederlandse universiteiten of mbo's of hbo's beter kunt laten samenwerken met de partners hier op de eilanden. Dus het is soms ook een ander aan zet zetten. En er zijn best mooie resultaten uitgekomen. U heeft misschien gehoord van de Koninkrijksbeurs die we hebben opgezet. Het is eigenlijk best wel bijzonder dat er een Erasmusbeurs is. Hè. Daar kunnen studenten mee studeren. Trouwens ook op het niveau van SBO, MBO. Hè. Niet alleen maar de universiteit, voor de goede orde. En dat kon overal behalve in Nederland. Want het was het idee dat je naar een land buiten Nederland gaat. Nu hebben wij dat dus dan gerepareerd, zou je kunnen zeggen. Maar we hebben ook bijvoorbeeld gekeken hoe we kunnen zorgen dat als mensen in Nederland willen studeren, vanaf de middelbare school, beter voorbereid zijn op die stap. Dus er is bijvoorbeeld ook een academisch foundational year, een soort extra brugjaar gekomen. Waardoor studenten, als ze klaar zijn met de middelbare school, nog een klein beetje extra aandacht kunnen besteden aan het Nederlands bijvoorbeeld. Hè? Want academisch Nederlands, u hoort mij al praten en ik praat snel. En dan is dat soms best wel even lastig voor de studenten hier om dat gelijk op te pakken. Klopt. Dus ik ben heel erg blij dat we dus soms dat soort verbindingen kunnen doen. En als vertegenwoordiger steun ik dat van harte. En probeer ik ook in die zin voorbeelden aan te reiken die je misschien in andere sectoren ook zou kunnen benutten. Hè? Want soms zie je in één sector onderwijs goede samenwerking en denk je, zou dat niet ook in de zorgsector kunnen? Zouden we daar ook met de instellingen samen vanuit Nederland en vanuit hier stappen kunnen zetten? Dus dat zijn dingen die ik met mijn team hier probeer. Ja. Tot nu toe, ik heb, onderdeel van de werk is natuurlijk ook een beeld krijgen van de eilanden. Elk eiland is verschillend. Dat hebt u denk ik inmiddels wel gemerkt. Hoe is dat tot nu toe gegaan? Dus impressie, analyse van wat u allemaal bent tegengekomen. Ja, mooie vraag. Ik heb in ieder geval heel goed geleerd en gevoeld dat elk eiland uniek is. En er zijn natuurlijk uiteindelijk 6 en sommige zijn nog gemeenten en andere autonome landen. Maar ik vind het geweldig mooi om te zien hoe ook de mensen van het eiland allemaal heel erg voelen dat ze van het eiland zijn. En heel erg ook niet roepen, ik ben bijvoorbeeld Kas. U heeft die naam vaak gehoord. Curaçao, Aruba, Sint Maarten, die worden vaak in Nederland Kas genoemd. Ja. En iedereen roept, ik ben geen Kas, ik ben Aruba of ik ben Curaçao. En ik vind dat heel terecht. Dat is natuurlijk ook gewoon heel belangrijk om daar gewoon gevoel en ruimte voor te krijgen. En dat leer je het beste, wat ik al net vertelde. Voor onderwijs heb ik ook 4 jaar lang met alle eilanden gewerkt. Ook op Saba en Sint-Eustatius geweest, natuurlijk op Bonaire. Dus het is heel mooi om uniek te zijn. En tegelijkertijd zijn de eilanden natuurlijk ook klein en hebben natuurlijk ook soms een kleine schaal. En het is natuurlijk ook belangrijk om te onderzoeken hoe kunnen we met elkaar samenwerken, maar het respect te houden voor de eigenheid, de uniekheid van het eiland. Maar de communities, de gemeenschappen hebben natuurlijk soms wel steun nodig. Hè? Bijvoorbeeld op het vlak van onderwijs. Op Saba is maar 1 school bijvoorbeeld. Ja, dat is dan best wel 1 beperkte school. En er is ook niet de kans voor vervolgonderwijs.
Dus dan moeten we toch kijken, dat heb ik bijvoorbeeld gedaan, om te kijken hoe Sint Maarten met Saba en Stesia gezamenlijk bijvoorbeeld zo'n academisch foundational year kan opzetten. En dan vind ik het wel goed om te zeggen, misschien niet alleen maar om in Nederland te gaan studeren, maar ik snap goed dat de bovenwindse eilanden dan denken, ik wil in de regio blijven, ik wil misschien naar de universiteit van de Trinidad en Tobago of Virgin Islands. Ja. Ik wil iets anders, de West-Indies, ik wil iets anders dan naar Nederland. Dus wij moeten flexibiliteit houden, denk ik, ook als Nederland, hoe we dan met de eilanden dan tot samenwerking komen. En ik vind het wel mooi om hier te zeggen, ik heb natuurlijk de troonrede ook gevolgd. Ja. En ook de koning had het over maatwerk. Okay. Nou, en ik denk dat het heel belangrijk is in de rol van de vertegenwoordiging dat ik maatwerk goed in mijn hoofd heb, maar dat ik ook heel goed luister. Dat ik heel goed luister naar wat de wensen van de eilanden zijn, wat de wensen van de mensen zijn. En niet, zoals soms een Hollander kan zijn, vast gaan vertellen wat ik denk dat goed voor u is. En ik probeer heel goed dat ook voor mezelf vast te houden. Ja. Maar wordt u dan ook bijvoorbeeld... We hebben nu verkiezingen gehad in Nederland. Conformatie. Er komt dan rolt iets uit, een coalitie. Dan gaan ze aan plannen werken. Wordt u dan echt bij betrokken van... even opnemen met de vertegenwoordiger daar van... Wat leeft er bij de eilanden? Waar kunnen we... Kijk, wij denken zo, maar hoe is de situatie daar? Dat we het beter kunnen afstemmen. Wordt u daar echt bij betrokken? Ja, ik vind het wel. Dat is natuurlijk ook een gevoel wat ik erbij heb. Ik heb het gevoel dat ik daar goed bij betrokken word. Er zijn natuurlijk wel twee momenten. Straks hebben we eerst de coalities die een regeerprogramma maken. Ja. Dat is natuurlijk ook een politiek beeld. Maar er wordt natuurlijk vanuit alle ministeries hard gewerkt om ook dat beeld van de coalitie te helpen door voorstellen te doen of te laten zien hoe dingen er in het verleden zijn aan toegegaan en hoe het in de toekomst kan. En bij het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties is dat heet een directoraat-generaal Koninkrijksrelaties, als het ware het team met aan het hoofd een directeur-generaal, die als het ware probeert de plannen, de ambtelijke voorstellen op te stellen. En ik zit in dat directieteam. Dus ik heb eigenlijk het voorrecht. Vroeger hadden we een vertegenwoordiger, dat weet u misschien nog wel, en een directeur landen. Ja. Dat was zo ambtelijk georganiseerd, zou je kunnen zeggen. Dat is nu bij elkaar genomen en dat mag ik verenigen. En dat geeft het voordeel dat de landen daarmee gelijk aan tafel zitten bij de directeur-generaal, via mijn rol. Ja. Maar omgekeerd dat ik wat er in Nederland gebeurt ook gelijk vanuit die tafel terug kan brengen naar het kabinet, maar ook naar alle mensen hier. En dat vind ik denk ik eigenlijk wel een hele goede zaak. En daardoor durf ik wel uw vraag met ja te beantwoorden. Ik heb het gevoel dat ik voldoende ruimte krijg om de beelden van de landen in te brengen. Ja. Ik weet niet of u dat durft te doen, maar het beeld dat u dan tot nu toe heeft, kunt u dan misschien voorbeelden geven van dit zou ik willen aangeven van hé jongens, daar in Nederland, hou hier rekening mee, hou daar rekening mee. Kunt u een paar voorbeelden geven van als jullie bezig zijn met het uitwerken van programma's van hiermee rekening houden? Ja, nou ja, ik denk dat laat ik hem iets anders invullen. Ik denk dat er natuurlijk heel veel dingen in gang zijn gezet. We weten bijvoorbeeld dat er middelen via de tijdelijke werkorganisatie naar de landen gaan, de landspakketten. U kent ze natuurlijk en het gaat over zorg, het gaat over onderwijs, het gaat over goed bestuur. En ik denk dat het een goede vraag is voor de nieuwe coalitiepartijen. Hoe willen we het vervolg geven aan die inzet? Ja. En een vervolg geven kan op veel manieren. Soms gaat het over geld. Maar ik merk dat het ook gaat over aandacht, interesse. Het gaat ook over capaciteit beschikbaar stellen. Ja. En het gaat ook over luisteren wat het land wil. Want ik denk dat misschien ook de wensen per land, Curaçao, Aruba en Sint Maarten, heel erg kunnen verschillen. Ja. En sommige landen willen op veel dingen samenwerken, andere misschien op specifieke domeinen. Dus ik denk dat het belangrijk is om dat mee te geven. En dat wil ik ook heel graag doen. En ik denk een ander onderwerp waar we nog niet over gesproken hebben, is natuurlijk toch de zorgelijke situatie rondom de eilanden, zeker hier bij Aruba en Curaçao en Bonaire. Van alle spanningen die we natuurlijk waarnemen tussen Amerika en Venezuela. Misschien goed om te zeggen, daar is als eerste ook het ministerie van Defensie, omdat het een koninkrijksministerie voor verantwoordelijk. Juist. En het ministerie van Buitenlandse Zaken als koninkrijksministerie voor de buitenlandse relaties. Maar de vertegenwoordiging is wel betrokken, omdat uiteindelijk uit een aantal situaties ook crisismomenten kunnen ontstaan. Juist. En ik denk, en het is heel belangrijk, dat Nederland niet alleen kijkt naar wat er natuurlijk rondom Oekraïne en verder in Europa gebeurt in de veiligheidssituatie, maar ook echt aandacht houdt voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. En dat doen we ook, en dat stralen we uit. En er zijn ook contacten over tussen het kabinet en op allerlei momenten. Maar ik denk dat dat wel, als u zegt wat wil je meegeven, dat dat een constante aandacht nodig heeft. En
wat ik net vertel over de crisisbeheersing, is dat ook een belangrijk punt. Dat is eigenlijk iets wat we altijd moeten doen. Misschien moet ik dat erbij zeggen. Hè? Want deze regio heb ik ook geleerd. We hebben net weer de enorme hurricane Melissa gezien. De regio hier, zeker de bovenwindse eilanden, blijven enorm kwetsbaar voor natuurgeweld. Maar ook als het hier hard regent, heb ik al gezien, dat dan de wegen snel blank staan. En het kan snel een situatie worden die ernstig is. Hè? Dat hebben we ook gezien met de scholen die dicht moesten blijven vanwege de harde wind. Dus de situatie kan snel toch naar een moment komen waarop we met elkaar moeten kijken of we iets kunnen doen. En als eerste is daar natuurlijk het land zelf voor aan zet. Maar Nederland en via mij ook de crisisorganisatie van Nederland is natuurlijk altijd bereid om te kijken waar we kunnen assisteren. En ik moet uiteindelijk ook zorgen voor de Nederlanders die uit Nederland komen, die daar geregistreerd zijn en hier zijn. En als er situaties zijn waar ik ze moet helpen, moet ik dat doen. Maar dat kan ook op een bepaald moment natuur zijn, maar dat kan ook een groot ongeval zijn. Dus dat soort dingen moeten we blijven oefenen. Ik denk dat dat ook heel belangrijk is. En dat gaan we trouwens in november ook weer doen. Dan hebben we een week van de crisisbeheersing. En dan gaan we eigenlijk met elkaar weer met de landen ook, zo eigenlijk als business as usual, oefenen hoe je nou met elkaar goed samenwerkt in zo'n situatie. Want oefenen is gewoon heel erg belangrijk. En dat is denk ik iets wat we moeten doen. En we hebben daar ook bijvoorbeeld middelen voor, dat we op aanvraag van de landen en ook met een bijdrage van de landen ook daadwerkelijk een aantal dingen rondom de crisisbeheersing kunnen doen. Dus ik denk, als u mij vraagt, wat moet Nederland in gedachten houden? Nou, dat zijn een beetje de dingen waar ik dan nu zo aan denk. Je had het over de spanning in de regio. Natuurlijk, u heeft ook een rol daarbinnen. U legde dat uit, defensie, voornamelijk buitenlandse zaken. Maar die rol van u, is het meer een beetje communicatief? Hoe wordt daar een beetje invulling aan gegeven? Wordt het via vertegenwoordiging toch een beetje doorgeleid van, weet je, dit zijn de laatste info? Hoe moet ik me dat een beetje voorstellen? Nou, eigenlijk werkt het een beetje zoals u zegt. Dus er is natuurlijk, als er echt in de spanningssfeer iets zit, en meer vanuit de militaire kant, is het natuurlijk de lead logisch bij het Koninkrijksministerie. Maar op het moment dat we in een bepaalde fase praten over zaken die over een crisisorganisatie gaan, crisisbeheersing, dan is natuurlijk het land als eerste ook aan zetten, want het is gewoon een landsaangelegenheid. Maar ik ben dan verantwoordelijk, bijvoorbeeld wat ik u net vertelde, voor de Nederlanders die uit Nederland hier gekomen zijn en eigenlijk in Nederland ook gewoon bij een gemeente ingeschreven staan, om die dan te assisteren. En in dat licht ben ik bijvoorbeeld, er is een regionaal crisisteam, en daar ben ik dan voorzitter van, om een beeld te krijgen. Vaak is het bij een crisis ook heel belangrijk om een goed beeld van de situatie te krijgen. Dus dan heb ik dan allerlei instanties die mij daarvoor informatie geven, om op dat moment mijn deel van mijn verantwoordelijkheid in te kunnen gaan vullen voor de delen waar ik dan operationeel mee aan de slag moet. Dus dan word je eigenlijk een beetje geschakeerd. Ben ik eigenlijk voor mijn deel, zeg maar, de voorzitter van een crisisoverlegteam. Zo moet je dat ongeveer voorstellen. Maar het kan ook zijn dat er assistentie wordt gevraagd aan Nederland bijvoorbeeld op een aantal punten. Dat is in het Koninkrijk eigenlijk natuurlijk ook via het statuut natuurlijk heel belangrijk, hè, waar we hulp en bijstand moeten verlenen. Maar op het moment dat er een crisis is, zoals nu ook in Jamaica, wordt natuurlijk ook gekeken van wat kunnen we betekenen voor elkaar. Maar dan is het ook heel belangrijk om eerst te luisteren. Het woord heb ik al eerder gezegd. Wat is nou precies de wens en waar kunnen we helpen? U probeert denk ik midden in de gemeenschap, de vertegenwoordiging, dat is niet uw persoon, maar vertegenwoordiging probeert toch midden in de gemeenschap te staan. Zodat je een goed gevoel krijgt van wat speelt er, wat denken de mensen, wat willen ze, wat wil de politiek, wat willen de mensen zelf. Hij heeft al eigenlijk een paar voorbeelden genoemd van dingen waar vertegenwoordiging mee helpt. Bijvoorbeeld Café Magic en onderwijs en dat soort dingen. Maar wat wordt er zo nog meer gedaan om echt dat gevoel te krijgen? Weet je, we staan goed in de gemeenschap. We weten goed wat er gebeurt. Want, hier, de bevolking heeft toch een beetje het gevoel van vertegenwoordiging. Daar staan we een beetje los van. Maar volgens mij vertegenwoordiging zelf probeert juist een andere houding te hebben. Ja, u zegt het heel goed. Heel goed. Ja, nee, dat is precies wat we graag willen. En nogmaals, dat ben ik dus niet alleen. Maar ik heb echt een groot team van collega's die ook soms zelf hier al geboren en getogen zijn. Dus dat natuurlijk van nature in hun familie, in hun vriendenkring, in het dagelijks leven ook ophalen. Dus dat is de ene kant van het verhaal. En die vind ik ook heel erg belangrijk. Want daardoor heb ik natuurlijk ook al uit de eerste hand allemaal tips. Of hoe we ook, het gaat ook soms hoe je dingen doet. Hè. Dus je kunt de goede dingen doen, maar als je ze niet op de goede manier doet, is dat ook lastig. Maar misschien is een voorbeeld wel, we hebben met Prinsjesdag bijvoorbeeld ook allemaal
scholieren uitgenodigd om een eigen politieke partij op te richten. En daar speerpunten in te ontwerpen. Nou, dat was superleuk. Ik was werkelijk enorm onder de indruk van de passie, maar ook van de kwaliteit van de scholieren in hun speerpunten. En extra mooi om te zien is dat ze ook heel vaak aan het klimaat dachten of aan hoe je dingen bijvoorbeeld kunt recyclen. En dus er zat een hele passievolle gevoel voor de gemeenschap in, voor de community. Het ging ook over allerlei sociale domeinen, over sociale huisvesting. Dus ik leer eruit dat, ik zou zeggen, nou ja, wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Maar dat in de jeugd en in de studenten heel veel aandacht is voor het welzijn van de hele gemeenschap hier. En daar willen we dus dan middenin staan door bijvoorbeeld dat dan te organiseren. Een stuk of 8 scholen hebben we toen uitgenodigd, die kwamen ook allemaal. Maar aan de andere kant was ik deze week bijvoorbeeld ook als beschermheer voor de veteranenvereniging van Curaçao. Bij de jaarlijkse viering waarop we stilstaan bij de respect en het belang van de inzet van veteranen. Dus het zijn heel andere dingen. En vorige week was ik bijvoorbeeld bij Probista, die Appeltjes van Oranje heeft gewonnen vanuit de Oranje Fonds, waarvan de koning en de koningin beschermheer en beschermvrouw zijn. En daar leer ik weer heel veel hoe vrijwilligers en de organisatie zelf al heel erg lang bezig zijn om de visueel gehandicapten te helpen. En dan ook, daar leer ik weer hoe belangrijk ook het is om de partners in Nederland te hebben. Dus nou, ik heb gehoord dat ik daar misschien nog wel iets voor mijn best mag gaan doen. Dat er een aantal partners in Nederland misschien nog wat meer aangesloten zouden kunnen worden. En dan voel ik wel dat we eigenlijk ons best doen om midden in de maatschappij te staan. Ja, en daar denk ik dat we ons ook het meest thuis voelen. Zo moeten we het ook eigenlijk doen. En tegelijkertijd ben ik natuurlijk ook heel blij als we ministers hier hebben of staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, Eddy van Marum, om hier bijvoorbeeld met het kabinet te spreken of met de minister-president te spreken. Dus je moet eigenlijk op alle niveaus contacten hebben. En dat maakt het ook leuk. En tot slot, ja, ik geniet ook als sportfan als ik bij het team van Curaçao mag juichen. En ik sta met spanning te kijken of ze de wereldkampioenschappen gaan halen natuurlijk. Ja, dat zou mooi zijn, ja. Wat dat betreft, volop hoop ik dat we ons kunnen verbinden. En misschien heb ik daar nog wel iets anders bij. Ik vind het ook altijd wel leuk dat we heel erg zeggen Curaçao of Nederland. En alsof het dan 2 werelden zijn. En toen ik in Amerika was ik bij de halve finale van de World Baseball Classic tournament. En daar stond het Koninkrijksteam. Nou moet ik zeggen dat de verhouding met Nederlanders uit Europees Nederland en de eilanden een klein beetje, misschien niet helemaal in balans was. Ja. Maar we waren wel aan het juichen voor het Koninkrijksteam. Ja. En ik vind dat eigenlijk wel heel erg mooi. En dat beeld hou ik sterk vast. Van hoe kunnen we dat eigenlijk ook op andere momenten bevorderen. Dat het Koninkrijk af en toe voor ons ook het eerste is waar we aan denken. En dat we daar op alle 2 manieren ook van kunnen genieten. Op de eilanden en in Nederland. Ja, je hoort het binnen de sport ook, hè? Dat ze dat ook bij bepaalde sporten willen ze dat hetzelfde idee kopiëren. Maar blijft moeilijk. Ja. Nou, op voetbal gaan we nog even alle 2 ons weg. Maar dan kunnen we misschien in Amerika tegen elkaar spelen. Dat is ook wel heel leuk, toch? Dat zou volgens mij een unicum zijn, ja. Toch? Ja. Houdt de vertegenwoordiging zich bezig met, laat ik het zo zeggen. Het is een beetje roerig. Ook politiek gezien, eigenlijk politiek gezien de laatste tijd. Ministers die ontslag indienen, parlement, die vergaderingen erover aanvragen. Laatste moment gaat de vergadering niet door. De voorzitter die beslist van, dat lost weer meer reacties. Het is een beetje, het was een stap naar de gouverneur. Zijn dat ook dingen waar de vertegenwoordiging toch een beetje ook van, we letten ook een beetje op van bestuurlijk, hoe gaat het? Ja, nou, het antwoord is eigenlijk wel ja. En ik zou bijna zeggen, we letten gewoon over het totale beeld. Hè? Dus niet alleen op de zaken die misschien heel veel vragen oproepen. En ik lees natuurlijk de kranten heel goed. Ik krijg die ook altijd netjes thuis. En dan probeer ik altijd heel goed beeld te vormen. Het hoort eigenlijk bij in de gemeenschap staan om daar te horen wat er speelt. Is natuurlijk ook gesprekken met de regering voeren. Maar u snapt wel dat ik daar niet alle details van kan delen. Ja. Maar wel dat natuurlijk Nederland ook op het punt van goed bestuur natuurlijk vraagt. Van hoe doen we in het Koninkrijk nou met elkaar goed bestuur? U hoort ook mij zeggen met elkaar. Dus wij stellen wel de goede vragen, denk ik. Maar we zeggen natuurlijk ook soms, en dat zou ook net zo goed zijn als Curaçao dat aan Nederland soms zou kunnen doen. Vragen stellen over hoe het in Nederland gaat. Ja. Dat het natuurlijk ook als eerste aan het parlement is en aan de regering hier om de goede stappen te zetten, om onderzoeken te doen. En ja, bij onderzoeken hoort ook uitkomsten van onderzoeken afwachten. Ja. Maar ik mag u zeggen dat wij natuurlijk zeker in contact zijn
met hier de autoriteiten om te kijken hoe de zaken lopen. En daar nogmaals spreken we over, maar dat is iets minder in het publiek dan u mij nu vraagt. Ja, nee, want je hebt het statuut natuurlijk en dan heb je ook de waarborgfunctie. Dan krijg je dat soort discussies, hè? Ja. Van, moet Nederland nou gaan ingrijpen, niet instructies geven? Weet je, dat soort, wanneer dit soort issues spelen, dan krijg je dat soort discussies, hè, binnen de gemeenschap. Nee, Dus, ik snap die vraag heel goed. Maar ik wil vooral herhalen wat ik net zeg, dat we heel erg netjes afwachten en dat we in gesprek zijn en dat we aangeven dat we vanuit goed bestuur en hoe we samenwerken en het statuut natuurlijk benieuwd zijn hoe dingen zich ontwikkelen. Maar daar ligt de volle verantwoordelijkheid natuurlijk hier op Curaçao. Maar dat gesprek is natuurlijk ook belangrijk en dat doen we ook. In hoeverre is het de situatie dus in Nederland, dat je net verkiezingen hebt gehad, dat de vertegenwoordiging hier ook eigenlijk een beetje pas op de plaats maakt van even alles status quo houden. Dat heeft ook invloed, hè? Nou, een beetje wel en een beetje niet, denk ik. We hebben een demissionair staatssecretaris die zegt dat hij gewoon zijn mandaat wat hij heeft doorzet. Dus we hebben de agenda die er ligt. Het gaat over economische zelfstandigheid, die we natuurlijk bij de eilanden hopen te bevorderen. Het gaat over goed bestuur, wat ik u net vertelde. Dat gaat over een heleboel zaken waar we met elkaar graag aan werken. De financiële houdbaarheid van de begroting. Daar hebben we allemaal samenwerking op georganiseerd. Dat loopt eigenlijk gewoon wel door. Maar het tweede is waar we net over spraken. Wat zullen de nieuwe coalitiepartijen voor concreet beleid verzinnen? En dan krijg ik ook weer misschien een aanvullende opdracht of een specifieke opdracht. En daaronder hebben we bijvoorbeeld ook een balie waar we altijd ook helpen met DigiD en een aantal andere zaken waar we ook soms op consulair vlak kunnen helpen. Dus dat zijn allemaal lopende zaken waar we als vertegenwoordiging mee doorgaan. En we hebben nu net ook ruimte gekregen voor een soort groter thematisch fonds om maatschappelijke partijen te steunen. Dus we hebben eigenlijk €350.000 beschikbaar de komende 3 jaar voor jeugd, media en buurtontwikkeling. En dat is eigenlijk een bedrag dat we over 3 eilanden kunnen besteden. En daar willen we ook met grotere managementorganisaties naar gaan kijken, die dan ook beelden kunnen hebben welke partijen zouden geschikt zijn voor projecten. Dus je ziet wel dat we dat soort dingen door kunnen zetten. We hebben hier ook op het economisch vlak, misschien is dat ook wel goed om te zeggen, we zijn natuurlijk ook heel erg aan het kijken hoe we de economie van Nederland en Curaçao ook met elkaar kunnen verbinden. We zijn ook met projecten bezig om bijvoorbeeld borgstelling mogelijk te maken, heeft u misschien wel gelezen. Klopt. Wat toch een boost kan geven voor midden- en kleinbedrijf om toch bijvoorbeeld sneller te gaan groeien. Maar we zijn ook met een groot voedselzekerheidsfonds bezig. Ja. Nou, dat is denk ik op deze eilanden echt iets heel belangrijks om meer kans te hebben om zelf ook voedsel te telen en beschikbaar te hebben, te koelen en ook dan voor de burgers een betere prijs en een ruimer aanbod. Dus dat soort projecten, die lopen gewoon door. En er komt een klein beetje bij, dat is een beetje mijn passie uit San Francisco, dat ik het ook heel erg gezien heb dat start-ups, studenten heel vaak creativiteit hebben. Er zit zoveel talent op Curaçao, Aruba, Sint Maarten. Eigenlijk vroeg u me, wat is u opgevallen op de eilanden? Ik heb heel veel passie gevoeld, maar ook heel veel creativiteit en talent gezien. Okay. En ik denk eigenlijk dat het voor mij heel belangrijk is om te kijken hoe ik dat talent nog een stapje kan helpen. Dus we gaan binnenkort ook met de universiteiten van de 3 eilanden kijken of we ondernemerschap nog wat meer op de agenda kunnen krijgen. Er gebeurt al van alles, maar in de vorm van Living Lab, studenten met ondernemers proberen te laten werken om misschien wel zelfstandig ondernemer te worden of een start-up te worden. En dan te kijken of we dat proces ook kunnen doen om wat meer zeg maar een ecosysteem te krijgen, zoals dat dan heet. Waarin Curaçao kan profiteren, Aruba, Sint Maarten, van de talenten van al uw jonge, maar ook oudere potentiële ondernemers. Want soms denk je wel, dat zijn allemaal youngsters. Ik heb gezien dat ook mensen, ik zal niet zeggen heel veel, maar er zijn ook heel veel mensen op oudere leeftijd die denken, ik heb eigenlijk nog een heel goed business idee. Maar hoe moet ik dat nou eigenlijk gaan doen? En ik denk dat we wel voelen dat met toerisme Curaçao natuurlijk een enorm sterke pijler heeft. Maar er is ook natuurlijk wel een zoektocht naar welke andere pijlers zouden we nog kunnen gebruiken. Hè? Bijvoorbeeld rondom de haven en de hele marine-industrie. Als daar ook meer innovatie en ondernemerschap naartoe kan. Energie. Ook daar gebeurt al veel, energie. Maar dat zou natuurlijk mooi zijn als dat een heel goed systeem wordt. En daar heb ik vanuit San Francisco en ook met de contacten in Nederland van gezien hoe je ook misschien peer learning kan doen. Kijken hoe het op andere plekken is gebeurd en kijken of dat hier ook in de regio zou kunnen werken.
daadwerkelijk uitvoeren blijft wel een challenge. Hè? Nou ja, het is een kwestie van lange adem. Ja. En ik denk dat dat ook als vertegenwoordiger dat je dat moet doen. Ik kom hier niet om morgen allemaal ideeën te hebben en ze dan daarna uit te doen, de dag daarna. We zijn hier voor een hele lange tijd. We zijn hier eigenlijk altijd. En we gaan gewoon met elkaar goed in gesprek om te kijken welke plannen we kunnen maken. En ik denk dat daar ook hoort stabiliteit en vertrouwen. We moeten met elkaar als Nederland en Curaçao stabiliteit creëren in onze relatie. En vertrouwen hebben dat we dingen gaan doen die we hebben afgesproken. En daar moet ik dan onderdeel van zijn. Ja. Er is naast u, dus als vertegenwoordiger, is er ook een bijzondere vertegenwoordiger van Nederland, hè? Helpt u me even? Ja, ik dacht dat er ook een bijzonder vertegenwoordiger van Nederland hier aanwezig is op Curaçao. Nou, ik probeer even te bedenken waar u aan kunt denken. Ja, ik ben haar naam even kwijt. We hebben in ieder geval, laat ik zo zeggen, misschien bedoelt u de liaison die voor buitenlandse zaken werkt. Klopt. Ja. Ja, ze wordt ook wel eens genoemd bijzondere vertegenwoordiger. Oké, nou die term heb ik nog niet eerder gehoord. Okay. Maar eigenlijk is het zo dat de collega's, wat ik net vertelde, we hebben natuurlijk een Koninkrijksministerie van Defensie. Daar is een commandeur, een commandant hier van de strijdkrachten hier. Walter Hansen is daarvoor aangesteld. En daarnaast hebben we Annemieke Vrijp. En zij is actief voor buitenlandse zaken. Als liaison voor de buitenlandse betrekkingen. Ja. En daarmee ben ik de vertegenwoordiger eigenlijk van de andere departementen. En natuurlijk gewoon in algemene zin ook namens het coördinerend ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Maar dan snap ik u. Ja, klopt. Ja. Verkiezingen dus, uitslag. Het is niet zo, bijvoorbeeld wij hebben hier in Nederland een gevolmachtigde minister. En dan met elke politieke, laten we zeggen, elke verkiezing, als er dan veranderingen komt in de overheid, in de coalitie, dan zie je ook een andere persoon op die positie. Maar dat werkt niet zo met andersom. Het is misschien wel goed om te zeggen, dit is niet een politieke benoeming. Juist. Ik ben, er is de mensen hebben daar ook soms... Zeker, dat kan ik ook uitleggen. We hebben in Nederland een algemene bestuursdienst. Dat is eigenlijk voor de, je zou kunnen zeggen, de topambtenaren, zoals dat dan heet. Een soort dienst waar uiteindelijk dan ook deze functie onderdeel van is. En ik ben een ambtenaar en ik ben geen politicus. En daarmee ben ik ook niet bij een nieuwe coalitie of een nieuwe partij die dan in Nederland in de lead komt. Iemand die daarmee zou moeten worden vervangen. Ja. Er kan natuurlijk altijd een moment komen dat ze tegen mij zeggen dat ik het niet goed doe, dat ik naar iets anders mag uitkijken. Maar dat is heel iets anders. Dat heeft niets te maken met politieke kleur. Nee, klopt. En u zit er dan voor, u bent benoemd voor... Ik ben voor minimaal 3 jaar benoemd en voor maximaal 5 jaar. Er is een ministerieel besluit, dus de ministerraad heeft besloten om een vertegenwoordiger aan te stellen. En dat was dus voor mij op 15 mei. En dat besluit heeft, zag ik, een heel helder context, want dat kan je namelijk nalezen. Er staat heel netjes te lezen een koninklijk besluit over de vertegenwoordiger. Kan je ook heel netjes zien wat al de taken van de vertegenwoordiger zijn. Dus als ik het vergeten ben, kan ik snel nog in het koninklijk besluit kijken. Maar er staat ook dat het maximaal 5 jaar is. Maximaal 5 jaar. Dus in principe 3 jaar. Maximaal 5 jaar. Maximaal 5 jaar. Na 5 jaar niet meer verlengen. Zal ik op iets anders moeten gaan richten? Ja. Is er nog iets wat u van uzelf naar voren wilde brengen? Iets waar we nog niet bij stil zijn gestaan? Nou, u heeft heel veel mooie vragen gesteld, dus ik denk dat dat heel belangrijk is. Ja. Ik denk dat misschien ik vooral ook wil zeggen dat we juist ook heel graag uitnodigend willen zijn. Dus als er partijen zijn die graag met ons in contact komen, zou ik dat enorm op prijs stellen. Want het is voor mij in mijn rol, maar ook voor mijn team heel fijn om Curaçao goed te leren kennen. Van binnenuit zou ik bijna zeggen. En ook in volle omvang. En dat geldt voor mij ook op Aruba en Sint Maarten natuurlijk. En het is gewoon heel fijn om met elkaar dan te kijken wat kunnen we voor elkaar betekenen. En omgekeerd kom ik heel graag vanuit Nederland natuurlijk ook in de positie om misschien partijen in Nederland voor te stellen. Ja. Dus ik ben wat dat betreft open voor contact, open voor vragen en open voor suggesties. En misschien nog een kleine anekdote, want ik werd ook van de week aangesproken dat we bijvoorbeeld aan het verhuizen zijn. We zaten op de Scharloweg en we zitten nu in een tijdelijke huisvesting en we gaan binnenkort naar de Cascoraweg. Dat zal ergens in het nieuwe jaar zijn. We moeten nog even kijken hoe dat precies kan worden georganiseerd. Maar er was iemand die zei, ik ging naar de Scharloweg en ik kon niet naar binnen. En ik heb het bericht gemist. Nou, dat vind ik dus heel vervelend. Dus ik wou bijna zeggen, u mag ook kritiek hebben op de vertegenwoordiger of de vertegenwoordiging. En dan zullen we heel goed kijken of we dingen beter kunnen doen. Dus we houden ons ook echt aanbevolen voor tips en suggesties. Dat wilde ik nog even meegeven. Er was trouwens een plan een paar jaar geleden bekendgemaakt door een voorganger van u, dat ze ook
Want in Schalo waar ze zaten, daarnaast heb je een soort, wat van de Chinese gemeenschap. Heren wilden ze gaan opknappen. Ik weet niet of u ergens in documenten heeft gelezen, misschien maar die plannen bestaan die nog? Of, Nou, zover ben ik nog niet gekomen. Nee? Ik oriënteer me eventjes eerst op de volgende stap. Dat is dat we vanuit de tijdelijke huisvesting in Triangle naar de Cascoraweg kunnen. En dan gaan we vervolgens weer naar de volgende stap nadenken. Dus ik doe het ook maar een beetje stap voor stap, moet ik u eerlijk bekennen. En u zei daarnet ook, u wil toch uitnodigend zijn, weet je, mensen die ook contact willen opnemen, maar het moet niet zo. Ik stel de vraag, want heel veel mensen die ik spreek in de gemeenschap, die denken een beetje van, ja, er gaan dingen hier niet goed en misschien moeten we misschien moet de vertegenwoordiging daar iets van vinden, misschien iets gaan vertellen tegen de politiek in Nederland. Maar dat is ook niet helemaal de bedoeling, volgens mij. Nou, ik denk dit is wel een goede vraag, of een goede opmerking die u maakt. We kunnen als vertegenwoordiging natuurlijk niet dingen overnemen die eigenlijk van Curaçao zijn en blijven. En ik denk dat mensen heel logisch soms vragen, zorgen hebben. En er zijn in Curaçao allerlei mogelijkheden om die te uiten. En er zijn ook allerlei andere instanties. Hè. Als mensen een persoonlijk gevoel hebben dat dingen met de overheid niet goed gaan, is er een ombudsman. Maar je hebt allerlei momenten waarop je kunt ook gewoon een vraag richten aan de politiek. Of je kunt de staat bijvoorbeeld informeren. Ja. Hopelijk niet alleen als dingen fout gaan, maar hopelijk ook als dingen goed gaan. Dat je wel blij bent met hoe dingen gaan. Maar op een bepaald moment, als er zorgen zijn, kunnen die ook met de vertegenwoordiger worden gedeeld. Maar ik kan niet alles wat mij ter oren komt, zoals zult u begrijpen, in Nederland adresseren. Dat gaat gewoon niet lukken. Nee. Maar dat neemt niet weg dat ik wel graag van dingen op de hoogte ben. Ja. En ik hoop dat mensen ook af en toe accepteren en snappen dat ik soms iets tot mij neem en zeg dat ik meeleef. Maar dat het ook even is en dat we dan misschien ook op andere manieren moeten kijken hoe we de zorgen een plekje kunnen krijgen. Dank u wel voor dit mooie gesprek. Dank u wel voor de uitnodiging. Heel veel sterkte in de komende jaren. Dank u wel, dat gaat goed komen. Y así nos llegan al final de otro Tresor Cugino. Nos ating junto con nos al señor Herbert Kunz, representante de Yolanda Nakorsau, y meneer por atender ay antigua idea de Kiko Tour Eterbouw en Insera. Dank u dat u con nos y ten un próximo ocasión.